Het thema van vandaag is de ontmoetende stad. Ik denk dat dat super belangrijk is en dat we nooit moeten vergeten dat de openbare ruimte voor mensen is en niet voor auto's. Het is fijn om contact te hebben met mensen. Dus ik denk dat dat een heel belangrijk thema is voor over de hele wereld. Waarom het nu relevant is denk ik omdat je nu in de samenleving leeft waarin de polarisatie een steeds groter onderdeel is. Als je een goede openbare ruimte ontwerpt, dan ontstaat die ontmoeting weer. Dan ontmoet je weer iemand anders die je niet eerder hebt gesproken. Vandaar dat ik het heel mooi vind dat dit georganiseerd wordt, omdat we dan bij elkaar kunnen komen met hele mooie sprekers zoals Sjoerd Soeters, om met elkaar van gedachten te wisselen over het belang van een goede openbare plek. Het is belangrijk dat een goede openbare ruimte biedt aan kleine ontmoetingen. Dat maakt dat die openbare ruimte meer is dan alleen een A naar B plek, maar echt een verblijfsplek. En die draagt dan ook bij aan hoe we ons voelen in de stad. Voel je gestrest of voel je juist prettig? En dat laatste is wat we moeten doen. En we zijn ook vandaag hier om het daar met elkaar over te hebben. Dus hoe maak je die plek buiten zo dat je daar met z'n allen prettig beweegt? We should be putting a lot of thought into how we move through spaces and the impact that it has on others. And so meeting together with like-minded individuals to talk through that, to learn how others have dealt with those challenges and problems and some of those lessons learned is a great opportunity, and happy to be a part of that today.